2 jaar geleden verkocht horecaondernemer Johnny de Vries de Manolito Bar. Nu had hij een volgende stap zet. Ek de Paradiso Bar en Eetcafé de Korenbeurs gaan in de verkeer. Voor hem een besluit werd hij ontouwen. Ja, ik wil het eigenlijk wat rustiger rondgaan. Ik ga nu 20 jaar zit ik hier en het is tijd voor een stapje waarom en voor een opvolger te zoeken. De Vries gaat krijgt zo lang terug omdat er een opvolger is. Ek is de planning om de meitijd van Takomier nog vol met optredens in de Paro. De horecaman hoopt dat de basis van nu gelegenheid bestaan blijft. Nou, het mooiste voor Kalm en de regio zou wezen dat het gewoon staat terugzetten wat het nou ook is. En, maar ja, je weet natuurlijk nooit wat hoe een keeper daarin staat. Maar dat zou het mooiste voor het dorp wezen en voor de mensen in Kalm en omgeving. Al 20 jaar binnen Johnny en zijn Paradiso Bar onafscheidelijk. Voor hem staat één ding als speelboppenwetter. Omgang met mensen, dat is het mooiste wat ik vind. Ja. Het is echt een soort van mijn huiskamer en ja, daar gebeurt van alles. Als ik het mis, dan geen rennen. Ik ben net voort of ik blijf ook gewoon hier in de buurt weg en is het doel. Dus als ik het mis, geen rennen. De Vries zijn grote hobby is optreden naast het uitbaten van de kroeg en de e-tent. Maar het optreden zal hij net stopje, wel is het tijd om meer tijd voor hemzelf te nemen. Ik wil wat mooie vakanties met je. Ja, meer leuke dingen dan steeds, maar zonder verplichtingen. Dat is eigenlijk mijn doel. Zoek je daar nog uit? Op zich wel, maar als ik nog 2 jaar terug zet, dan doe ik dat met alle plezier. Want ik ga geen hekel om mijn werk net.